Alles wat we eten en drinken heeft impact op het milieu. Denk aan uitstoot van broeikasgassen en hulpbronnen die nodig zijn, zoals water en land. Stoppen met eten kunnen we niet, maar keuzes maken die beter zijn voor onszelf en het milieu kunnen we wel. Ja, want gezond en duurzaam eten gaan vaak hand in hand. Super duidelijk, we moeten niet te veel vlees eten. En dan met name niet te veel rood en bewerkt vlees. En vaker kiezen voor plantaardige alternatieven, zoals peulvruchten, tofu of ongezouten noten. Dat verkleint de klimaatimpact van je eetpatroon en het risico op ziekte. Een ander voorbeeld, minder eten en drinken van producten die je voor je gezondheid niet nodig hebt. Denk aan snacks, snoep, frisdrank en alcohol. Ze leveren vaak veel calorieën en weinig nuttige voedingsstoffen, maar belasten wel het milieu. Al die producten moeten namelijk ook gemaakt en vervoerd worden. Gezond en duurzaam gaan vaak hand in hand, maar niet altijd. Neem zuivel. Voor je gezondheid is het goed om iedere dag een beetje zuivel te nemen. Maar zuivel heeft ook een hoge milieubelasting. Ons advies is daarom meer een middenweg. Eet de aanbevolen hoeveelheid zuivel voor gezondheidswinst en voedingsstoffen, maar niet meer dan dat. Trouwens, plantaardige zuivelvervangers zijn beter voor het milieu, maar de effecten op je gezondheid zijn nog niet onderzocht. Een ander voorbeeld waarin gezond en duurzaam niet perfect samengaan, zijn groenten en fruit. Die leveren veel goede voedingsstoffen en zijn belangrijk voor je gezondheid, maar sommige soorten hebben een grotere impact op het klimaat. Ja, doordat ze bijvoorbeeld in een verwarmde kas worden geteeld of met het vliegtuig komen. Wij halen die soorten niet uit de schijf van 5, maar zeggen wel, kies voor groenten en fruit van het seizoen. We leven niet in een zwart-witte wereld, dus onze schijf van 5 is dat ook niet. En hebben we nu alles verteld? Nee, zeker niet. Maar je weet nu wel het belangrijkste. Check onze site en andere video's.